excellent punch out battles, next gen finale event, tevens laatste event. We hebben een gekke barfest voor jullie hier zo man. Sowieso, denk een beetje dat deze boys op zijn last minute nog deel zijn gesprongen om voor jullie show hier te zetten. Dus laat je eerst horen van deze man. Deze man is kort achterin zijn gesprongen, wordt gewoon een unlimited warhouder. Maar het wordt een barfest man, hoe het ook wel draaien weer. Jij hebt maar aan mijn rechterkant, was goed. Vitaal AK, Body Scope, Mi AK, Leonardo, Bob, Vinci, let's get it pop. Gino! Gino, Team Hard. Ik wil ook even kort even namens Hard Battles ook nog iets zeggen. Je weet toch sowieso, shout-out naar alle mensen die ooit naar de event zijn gekomen. Alle supporters die het online hebben gecheckt. Shout-out naar alle battle MC's, behalve Vitaal. Chalaman, Stef, Sensei. Laat je horen man, deze is voor jullie. Ah! Love Gino, we gaan knallen, man. Let's go. Dus ik hoorde laatst via Aiki dat ik werd uitgedaagd door Nelson Keizer. En zijn rapnaam dat is Sensei. Maar geen sensei die je les geeft in hoe je vecht of iemands nek breekt. Nee, een sensei die je les geeft in hoe je mes in iemands plek steekt. Ik ben geblest, je kan het God vragen. Sensei, jij moet je rot schamen. Jij deelt meer ruggenprikken uit dan gebeurt in verloskamers. Vieze kankersnitch, zakken fik van bitch, hij spit leugens. Hij is een man met vele hobby's. En één daarvan, dat is een nicht neuken. Zijn andere hobby's, dat zijn vrienden snitchen. En een kop om te spitten vragen. Maar hoezo vraag jij een kop? Jij kan kop aan je nichtje vragen. Dus deze sensei verdient geen band. Hij heeft geen respect en is te sneaky. De enige band die jij verdient heb je verpest met je familie. Ik groeide op zonder familie. Miste mijn pa en mijn mans. Vaak zit het leven me tegen, maar ik maak er wat van. Dus wat is jouw excuus dat jij je gedraagt als een slang? Jij moet je niet schamen als battle rapper, maar je schamen als man. Dus dat was eigenlijk plan A. En nu sta ik tegen plan B hier in plan C. Maar fuck it. En yo, ik ben er! Hij sterft als Bender in zijn laatste match. Want hij is niet vitaal genoeg voor iemand die een doorgeladen wapen trekt. Blauw! Door zijn vitale orgaan. Blauw, blauw! En dan nog twee die nog vitaal zijn orgaan. Ik ben Mac! Wij zijn niet hetzelfde. Want dit is meester Rijmer tegen penispijper. Want dit is meester Rijmer tegen penispijper. Met jouw basic lijnen kan jij nog geen 7 krijgen van juryleden die straks met medelijden deze tape bekijken. Ik heb zin om in jouw fucking face te snijden en hoop dat je toekomstige kinderen een lang en gelukkig leven. Daarmee moet ik je plagen, homie, want jij noemt je pa Farotti en je moeder heet Macaroni. Dat is spannend. En dan moet jij eens even heel goed luisteren, jij fucking Kim Kardashian gemixt met Stephen Hawking. Ik kom over je kaak praten. Want jij komt hier met grote praatjes, maar blauw, ik blaas kaken, fucking na-aper. Jij stilt teksten en moves van URL.
En weet je wat er nog meer rijmt op jij stil teksten en moves van URL? Je kan nee schudden wat je wil, maar wij weten dat doe je wel. Fucking loser. Ik was laatst nog in Tilburg. En ik zocht heel de stad af. Ik overal om me heen of ik ergens die job zag. Ik zei, ik kom met je vechten en homie, ik punch hard. Belde bij hem aan, kwam je naar buiten met gun bars. Jij bent sowieso fan van Star Wars. GTA en verder van elk ander schietspel dat er ooit gemaakt is. Jij bent vaag, bitch, dus het is tijd om een vraag te stellen. Ben jij beter als ik met gun bars? Fight. Facts. Tijd om dit aan de kaak te stellen. Daddy? Ik ben ziek, ja, en lauw. Want ik schiet aan maar koud. Hey, je grappen maken met gun bars. Dit is Pipa de Clown. Pak ik een sterke serie. Richt op dingen in je nek. Het lijkt op internet afsluiten. Met één klik ben je weg. Blep! Blep! Ik spit goed en ik rijm gek. Jij troep en jij rijm nep. Ik zal het eventjes nadoen. Kijk, dit is hoe jij het hebt. Check. Zoek. Ik maak je koud met een magnum. En ik vind nog geen ijsje. Of ik gebruik mijn lady killer. En ik bedoel geen meisje. Vitaal! Niemand voelt of begrijpt je. Word jij niet moe van jezelf? Ik bedoel dit niet, ik bedoel dat niet. Wat bedoel je dan wel? Stuur deze dude naar de hel. Ik ben de baas en de king is back. Jouw kan die doet klek en jam bij de klikken brap. Je hele gezicht is weg, ik ben op Phonix. Hem hoor ik niet op de radio. Stop hem in een box. Dat is een pizza Vitalio. Ik kon je winnen. Ik ben illen met spitten. Vitaal, jij kon niet winnen van een net beginnende killer. Dit is geen game. Straks verbouw ik ze fucking smooth. Deze Mario die blijft klein, al gebruikt hij een paddenstoel. Je prinses wordt geneukt. Denk maar niet dat ze bij je blijft. Dus Bowser wint van Mario, zelfs als hij de leiding bijt. Ik ben een kannibaal. Ik ben een kannibaal. Dus ja, vandaag wordt hij gegeten. Ik ben een rapper, jij een battle rapper. Na vandaag word jij vergeten. En dan zijn ze Vitaal, die is gevaarlijk. Terwijl zijn stijl zo droog en traag is. Dus wat heb je aan een ontwikkeld totaal plaatje als het plaatje niet totaal is? En weet je wat er nog meer rijmt op als het plaatje niet totaal is? Ik ben de enige van ons twee die voor deze battle betaald is. Want Snicky springt de baaien over mijn kaak, had je grappen. Maar bitch, jij bent zo dik dat mijn kaak in jouw navel zou passen. Maar we zijn hier op het allerlaatste event. En na jaren hier gestaan te hebben, voelt het vreemder dan eerst. Voel me een beetje net als deze, want ik weet het niet meer. Voel me een beetje net als deze, want ik weet het niet meer. Dit is Ochino's allerlaatste battle, en dat is zeker een eer. Want na deze battle gaat hij stoppen. Voor de zevende keer. Bro, ik zeg het je van tevoren. Deze battle heb je verloren. Want ik ben anders dan de rest. En dit gaat verder dan metaforen. Ik zet een mes in je nek. Daarmee zettel ik dan de score. Want deze Italiaan is in de hood, was dat. Ezio Auditore. That's like it. Jij wou geen personals deze battle. Maar mijn kaden die spreken. En ik heb nooit iemand geëxposed om zo mijn naam te verbreden. Ik leef volgens de barcode, maar daarom slapen de meesten. Want je moet mijn lines eens scannen om mijn waarde te weten. Hey, maar nu staan we in de kring. Je hebt geen waarde in de ring. Plus, ik ga tekeer en daarom sta je in de man. Ik ga de whisky met je delen, met een wapen ben ik king. Ik laat de hitte reizen uit het niks, net als klimaatverandering. Ik laat de hitte reizen uit het niks, net als klimaatverandering.
Hey, baggast, kom niet dichtbij. Ik weet niet wat je doet, kerel. Ik weet niet of je me wilt slaan of dat je met me zoenen wilt. Klimaatverandering, ik ben de meest onderschatte. Geef een fok wat ze zeggen, want al mijn bloed, zweet en tranen kun je toch niet ontkennen. Word gestompt op je bek, of ze je kop niet herkennen. Of ik zet een laser op je oog, net als een optische scanner. Net als een optische scanner. Ik zet een laser op je hoofd, net als een optische scanner. Ik zet me woorden op papier, en ik laat ze voor me werken. Je gaat me niet beperken. Want vitaal die is de ergste. Ja, ik heb een grote kaak. En dat ga ik niet verbergen. Maar, fuck, kaak. Hey, fuck dat, Agathis, Agathis. Get out this woman's focus. Hey. Vitaal, zet mijn woorden op papier. En ik laat ze voor me werken. Je gaat me niet beperken. Want vitaal die is de ergste. Ja, ik heb een grote kaak. En dat ga ik niet verbergen. Maar ik breek jouw glazen kaak en steek je daarna met de scherven. Bitch, ik heb Dragon Ball Bars. Op mijn level is gek. Ik lijk Vegeta, omdat ik met de Big Bang je attack. Maar mijn gun is Piccolo, daarvan ren je niet weg. Want ik heb een special beam op mijn cannon gezet. Bitch, shit is fire. Want ik heb een special beam op mijn cannon gezet. Ik heb een special beam op mijn kennis gezet. Oké, want ik heb een special beam op mijn kennis gezet. Ik ben de Gumball King. Wat de fox met jou? Jouw gun gaat krakakaka. Jij bent een fucking clown. Want mijn gun gaat en je hoort geen sound. Want mijn silencer is excellent. And I hold it down. Kijk, ik heb veel van battle rap geleerd. Ik geloof niks van dit was toeval. Ik ben vaak gevallen in mijn battles, omdat ik al van toeval. Maar vraag me wat het mooiste was in al die jaren, dan zeg ik Miss Lubrano, nu al. Want ik wat? Vraag me wat het mooiste was in al die jaren, dan zeg ik Miss Lubrano, nu al. Want dit was mijn laatste battle en ik Miss Lubrano, nu al. En laat weten wie jij beter vond. Like, deel, abonneer. Tot de volgende keer.